En daar zijn we dan. Daar zijn we weer. Dit is een keer een ander soort opening. Normaal zie je altijd, hé, we zijn op de camperplek of we zitten in de camper. Ja. En nu niet. Nu zijn we onderweg en we zijn gestopt bij Ruïne Nanstein. Ruïne Nanstein. In Landstoel. In Landstoel, in de Vals. Ja, in de Vals. En we gaan even hier kijken. En als we het hebben gezien, pas dan gaan we kijken waar we gaan overnachten. Ja, vandaag even een beetje een rustig dag. Nou, het schijnt vandaag nog een hele mooie dag te worden. Eerlijk te zeggen, het is hartstikke lekker weer. Korte mouwen. En ik heb weer bericht gekeken. Zoals het nou uitziet, zal dit de laatste worden. Maar misschien hebben we geluk. We zijn positief, Dus hè? maar nou, we nemen wel het volle straaltje, hè? En we zijn binnen. Ja, het is met intree, dat wel. Ja. Want 6 het is euro kost die. de man. Ja. En honden mogen mee. Dat is is dus een, geen enkel probleem, zei hij ook. Honden altijd welkom hier. Dus Ja. dat is ook wel fijn om te weten. Ja, ons deze die En is dus helemaal die vindt het kijken. helemaal fantastisch. Dus we gaan het eens even bekijken nou. Naar boven kan ze wel. Oh, we kunnen nog verder hier naar boven. Kom maar eerst helemaal naar boven. Kom, we gaan eerst helemaal naar boven. Ja, goed zo. Hallo. Hallo. Kom, we gaan eerst helemaal naar boven. Ja. Kom. Goed zo. Kijk eens hier, dit is toch prachtig. Dit is wel echt een heel mooi uitzicht, zeg. Moet even trap lopen, hè? Ik ben nog helemaal kapot van die paar trapjes. Maar dit is toch prachtig? En het echoot. Wow. Hallo. Dit is gaaf. En cool, jongen. Maar dit is voor mij de ingang geweest. Voor het arsenaal. Hier kon ze naar binnen toe komen met het arsenaal. Zie je, er staan de kanonnen staan er ook. Oh, het loont echt even om de moeite om iets verder te lopen. Oh ja, hier komen ze echt naar binnen toe. En dan was het even knallen. Dit is gewoon het arsenaal geweest. Ik vind de echo machtig. Ja. En waar zitten wij? Wij zitten weer op het terrasje. Te wachten op ons afvalstroedel met ijs. Ja. En dan kijken waar we vanavond gaan slapen, want dat weten we nog steeds niet. Ja, Maar dat is het mooie ervan, hè? We zien wel. dat zien we wel. Tijd genoeg. Tijd zat. Nou, lekker gegeten. Nensje zegt het was een goede maaltijd. Ik zei het is gewoon snoepen wat we hebben gedaan. Maar het was wel lekker. Ja, maar het is wel een appelstroeren met vanille-ijs. En warme En appelstroer. sjanen. Het was lekker. Ja, het was lekker. Ja. Nou ja, hier kun je maar Engels en Duits terecht, want we zitten hier vlakbij Prima Sense en dat is allemaal heel veel Amerikaanse mensen. Dus hier praten ze allemaal Engels. Wij zijn weer terug. Kijk, achter me staat de camper. En wij gaan weer rijden. Ik heb een mooie camperplek gevonden. Ik heb geen idee of het plek is, dus ik ga je nog niet verklappen waar we heen gaan. Want het kan goed zijn dat het weer iets heel anders gaat worden. Maar ik ga in ieder geval camperstart klaarmaken, route invullen. Dan zie ik je straks weer.
In Lichtenberg, daar zijn we. Burg Lichtenberg. Ja. En hier is ook een camperplek als het goed is. Dus dan gaan we eens even kijken of dat iets is. En Dennis zei net, oh de zon gaat weg. Nee joh, zei ik. De zon blijft nog komen. Ja, die schijnt goed. We gaan eens even kijken of hier iets is. Maar het is een mooi kasteel zo te zien. Dit is geen ruïne, dit is gewoon echt een kant-en-klaar kasteel. Zo. En pal achter ons, je kunt het nou niet zien, maar dat is een camperplek. Op de asfalt, dus het stelt niet veel voor, het is heel simpel. Maar de locatie waarbij je dus gaat staan is gewoon 200 meter vanaf het kasteel. En even kijken of de hond ook mee mag, hè, hier Ja, binnen. even kijken het is. En dan kunnen we straks nog altijd even kijken of dat we überhaupt wel blijven slapen. Ja, dat kunnen we. Zien we wel zelf al. Dit is dus echt iets heel anders dan waar we vanochtend waren. Ja. Dit is Lichtenberg, hè? Lichtenberg, ja. Ja, maar dit is echt een complete stad op zich, waar dus ook nog een kasteel bij staat. En een deel hebben ze helemaal gerestaureerd, met allemaal restaurantjes erin. Ja. En een ander deel, zoals we nu staan, is ruïne, maar wel helemaal toegankelijk. En kost geen intree. Echt helemaal anders. Ook de moeite waard om naartoe te gaan. Ja, en ook de hond mag mee natuurlijk. We gaan nu de toren in, hè? Ja. Alright. Even op adem komen hoor. Het zijn maar een stuk of 6 verdiepingen, hè? Ja, is dat zo? Ik heb geen idee, het is een hoge toren. Kom maar, loop maar. Hoppatee, naar boven jij. Een stukje. Ja, loop maar. Ja, loop maar. Conditie van 10 keer niks. Afwezig. Ja, ook. Heel erg We afwezig. hebben nog 1 verdieping volgens mij. Ja. Gaan we proberen? Ja. Gaat jou lukken? Kom, je kunt het. Zo is het. Nou, ik loop de berg op. Ik probeer een eentje in te halen. Ah, daar is ze. Yes. Wat een mooi kasteel, hè? Echt wel? Echt de moeite waard om hier even te stoppen. Ja. Lichtenburg was het, hè? Lichtenberg. Lichtenberg. Die dus. Ja. En dan lopen we de berg op. Ja, even wachten, want onze dame is moe. Ja, maar het is een goed stijl. Ja. En dan hebben we hier achter onze camper staan. En we hebben net even besloten, het is hier zo lekker rustig. We blijven hier gewoon staan. Ik vind het wel prima We staan zo. helemaal alleen. Ja joh. Maar dat maakt niet uit. Luifeltje uit, of dat hoeft niet eens. Nee joh. Een paar stoeltjes eruit. Lekker tafeltje. Lekker even zitten en het is goed. En dan gaan we daar eten. Het is 5 uur. Genoeg geweest, hè? En ik heb best honger. Is niks nieuws. Oh, en dan kunnen we misschien wel de kalk weer gebruiken. Want Buiten eten even. ja, Buiten koken. Ik ga eerst even die camper even een zo vlak mogelijk plekje geven, want het is nogal schuin hier. ja, zet hem gewoon neer waar je hem lekker wil zetten. Er is toch niemand. Dat is waar. Wat eten we vandaag? Nou, gewoon broodje hamburger. Zelf gemaakt. In de camper. En lekker. Tenminste, dat denk ik. En dan denk je, waar loop je nou toch weer ergens? We waren net bij dat kasteel. Klopt, we waren net bij dat kasteel. En
We hadden besloten daar te blijven. Mooie plek, rustig. We hebben gegeten. Maar ik kreeg die auto maar niet geleveld. Het is er zo ontzettend schuin dat zelfs mijn levelsysteem het niet aankon. En dan denk ik, ja. Ik had gezien dat er iets van 20 minuten verderop deze plek was. Ik denk, dan rijden we gewoon daar aan toe. We zien wel of er niks op plek is of niet. En terwijl we hier naartoe reden kwamen, denk ik wel 6 of 7 andere camperplekken tegen ook wel gewoon plek was. Dus geen enkel probleem. Ik moet zeggen, ik denk dat ik geen verkeerde keuze gemaakt heb hier. Villa Toscana heet het in Lauterecken. Ik had nog nooit van die naam gehoord, maar Lauterecken, Villa Toscana. Plek voor, we zijn het 35 geloof ik, want hierachter is nog een terrein met grillplaten waar je hem kunt gebruiken. Sanitairgebouw erbij, je kunt je verzorgen. Sanitairgebouw is trouwens wel met een borg van een sleutel van 20 euro. Nou, wij gebruiken hem niet. En het betalen wordt een dingetje, want ze zijn hier alleen maar om 11 uur en om 6 uur. En voor de rest is hier niemand. En het is nu 7 uur, dus we zijn net geweest. Dus ik zie ze morgen om 11 uur wel, denk ik. Maar voor de rest, goede plek. En daar binnen moet je dus afrekenen. Nou, ik wacht even, want er zitten 5 man in een heel klein hokje, zag ik net. Dus ik wacht heel even. En dan ga ik ook naar binnen toe. En dan ga ik een tientje afgeven. 2 keer per dag is hier maar iemand aanwezig. Dat is om 6 uur en 's morgens om 11. Nou, het is nu 11:15 en er liepen denk ik iemand de hok in. En meteen renden al die mensen die hier wilden afrekenen achteraan. Dus ik neem aan dat dat de beheerder is. Gaan we daar maar naartoe. En zijn we er bijna klaar voor, Nancy? Ja hoor. Oh, gelukkig. Laat ik een beetje opruimen nog. Het is wel een heel ander weer dan gisteren. Gisteren korte broeken weer en hartstikke warm en nu is het regen. Ja. Ah, dat is ook niet even. Nee joh. Nou, dan gaan we nog even kijken waar we heen gaan. Leuk trouwens, jouw rug. Ja, dat is zo hè. Ja. Ik zit steeds te wachten tot de hok leeg is. Dan kan ik gaan afrekenen en dan gaan we samen even een route kiezen. Ja. Want we willen nou, de komende dagen wordt het helemaal niet mooi. Maar dan kun je beter rijden in de regen. Want dat is Ja, ik moet even aan mijn kant. Ja, je kunt beter rijden in de regen dan in de regen op een mooie camperplek staan. Nou, we rijden niet in de regen. Nee, ik denk, het is nou wel droog aan het worden. Dus we gaan kijken wat we doen. En ik denk 2 uurtjes rijden. Kijken waar we uit gaan komen. En we blijven positief. Ja, tuurlijk. En die komt 1 keer per uur langs. Ik wou net zeggen, we doen net of we nooit een trein hebben gezien. Oh, gaaf, een trein, wauw. Nee, die komen 1 keer per uur langs hier en dat is vanaf 1:07 pas. Dus daar heb je echt geen last van. En nu we toch zijn, gaan we toch heel even het dorpje in. We mogen tot 3 uur staan, zei die meneer. Ja, hij doet niet zo moeilijk. Dus we gaan even het dorpje in. Hier komen. Hey, zie je dat, mijn mooie jas? Ja, past er goed bij je schoenen. Hey, tadaa! En we zijn weer terug in de camper. We hebben lekkere broodjes. Ik zei, ik doe 4 grote broodjes. Een zak vol. Hallo? Ja, maar eigenlijk zijn het er gewoon 2 kleintjes. Ja, dat is ook goed. Maar goed. We hebben nou de keuze, zullen we het zo zeggen. Het ruikt wel heel lekker. Dus die gaan we daar opeten. Super. Nou, we hebben de service. Ook dat nog. En de route staat klaar en we gaan het proberen. Ja, dan moest het eruit. We gaan vanaf hier naar de Moezel. Ja. Ik denk dat het heel druk is, maar ja, het is nu, wat is het, woensdag. Vrijdag begint het Pinksterweekend, dus dan moeten we daar maken dat we wegkomen, want dan wordt het heel druk, denk ik. Maar nu kan het nog. Gaat zeker goed komen. Oh ja, zeker. We gaan gewoon rijden, hè? Ja.
na een uurtje rijden staan we er. We hebben de gok genomen en het is gewoon plek. Ach, er is altijd plek. Ja, maar het is gewoon, wat is Zel heet het hier hè? Zel. Zel. Zel en Amozel. Amozel. En er is gewoon plek. Ja. En eigenlijk moet ik zeggen, dit is de eerste plek die we tegenkomen. Je moet plek genoeg. Ja, joh. En we staan verhard, want ja, het druppelt nog steeds. Dus je weet maar nooit hoeveel regen er gaat vallen. Er valt nog weg. En we hebben de voorste rij. En we gaan daar lekker even iets eten. Goh, Ja, ik heb toch weer honger. dat is nou wat 1:30. Ja, Nou, en rustig aan. dan gaan we een beetje een stadje verkennen misschien. Cel in of zoiets, ja. Dat zal best zo zijn. Misschien kunnen we ook een geocache, weet ik veel. Even kijken wat we gaan Zo, we doen. kunnen hier wat. Geen idee. We gaan gewoon even kijken. Ja, Eerst eten. eerst eten. Eerst eten. Ja, dan ben je hartstikke blij dat je de camper hebt neer kunnen zetten langs de Moezel. Vol goede moed. Hapje eten. En dan gaat het regenen. Kun je niks aan doen. Het is ondertussen al een paar uurtjes aan het regenen. We hopen dat het straks nog een keer ophoudt. Dat we toch even het dorpje in kunnen. Stadje. Dat we het stadje in kunnen. We hebben besloten om toch maar even eruit te gaan. We hebben lang genoeg binnen gezeten. Het is nu 8 uur bijna. En Het heeft gewoon 4 uur geregend. het heeft zoveel geregend. En we dachten, weet je wat, scheid. We gaan er gewoon voor. We gaan nu naar buiten. Nou kan het hè. Nou druppelt het een beetje. Ja, Wat te doen. het is rustig, dat wel, inderdaad. Ja, even beentjes trekken. Deze even iets doen. En wij, misschien wel iets van Zel zien. Ja, we gaan toch naar het stadje lopen. Ja, als het zo blijft druppelen vind ik het goed. Komt vanzelf goed, Dennis, dan weet je het wel. Altijd komt alles goed. Ja, klopt. Ondertussen zijn we het fietspad afgelopen en dan ben je eigenlijk al in Zel. Aan de ene kant, maar Zel staat aan 2 kanten van de oever zo te zien. Het is En nog maar een steeds, stukje. ook al regent het een beetje, steeds de moeite waard om even een stukje te lopen. Hè? Ja, zeker. Echt relaxed, nog steeds. Lekker. Het is nog lekker buiten ook nog, het is echt niet Ja, koud. koud is het niet. Nee, Nee. totaal niet. Het is alleen nat. Ja. En goed ook. We lopen even over de voetgangersbrug, over de Moezel. Links en rechts. Uitzicht is gewoon geweldig. Echt wel. Ik zeg net ook tegen Nancy van, we moeten gewoon wel vaker hier deze regio opgaan eigenlijk. Het is van ons uit 2 uurtjes, 2,5 uur rijden ongeveer, misschien 3. En dan staan we aan het begin van de Moezel. Maar keuzes maken, Dennis. Ja, Keuzes maken. er zijn zoveel mooie plekken hè. Ja. Maar dit is wel We mooi. hebben nog lang niet alles gehad, hé. Och jee, ach jongens, we kunnen nog wel 10 jaar in Nederland rond blijven rijden en hebben nog niet alles gezien. We hebben lang niet alles gehad. Ik hoef niet alles te zien. Cherrypicking, de mooie eruit halen. Ja, dat is waar. Dat is toch het mooiste. Ja. Maar dit, ondanks de druppels, top, Ja, joh. echt. Dat is hier wel ook weer een nadeel. Misschien ook wel een voordeel. Je blijft die foto's maken. Zo mooi dat het hier is. Het is machtig hè, Ja. alles is mooi. Ja. En overal waar je kijkt, is gewoon een mooi uitzicht. Nou is het ook wel heel rustig natuurlijk, die wind weg is hè. Ja. En wat ook leuk is, we hebben hier allemaal van die prieeltjes gemaakt. Leuk hoor. Nancy gaat een wijntje pakken. Ja, moet je doen als je bij de Moezel bent hè. Ja, moet niks maar. Ik pak een Spetsburg Weisherbsttrokken. Ja, helemaal goed. Een Spetsburg Weisherbsttrokken. Herfstdroog, ja. Zeg ik het goed? 26. Nou. En hij is ook nog lekker koud ook nog. Oh, heerlijk. Nou, ja, dan weten we niet of het lekker heerlijk is. Het is even wel een gedoe geweest hoor. Want we hebben alle kaartjes geprobeerd, maar je moet dus een leeftijdscontrole doen met je identiteitskaart. Ja. Want ja, Nancy is natuurlijk net 18 plus.
Ja, je hebt lekker wijntje Ja, meegenomen. we gaan het dadelijk even proberen. Ja, jij. Nee, jij Maar ook. ik ook? Samen proberen. Oké, ik ga aan de wijn. Ja, je gaat aan de wijn. Nee, dat is niet het tweede glas hoor. Dus schenk er even bij omdat ik ook heb mogen proeven. Maar we zijn toch tot de conclusie gekomen dat ik echt geen wijnkenner, of geen wijnkenner, geen wijndrinker ben. Ik vind het super mooi om te zien, Ja, maar nee. maar ik vind het wel lekker. Ja, ieder zijn ding. Dus ik zeg, proost op ons. Ja, proost op ons. Ik hou het op een colaatje. Goedemorgen. Morgen. En dan zitten we dan weer lekker aan het ontbijt. Vandaag is het muesli met yoghurt. En een broodje kaas en een broodje ham. En koffie. Ja. Altijd koffie. Het is druk in één keer hier. Het is helemaal weg. Straks allemaal alleen. Ja, het is nu 10:30. We gaan even rustig eten. En dan gaan we straks kijken waar we naartoe gaan. Ja, ik had iets in mijn hoofd, maar ik twijfel weer heel erg. Dus ik ga straks gewoon nog een keer kijken waar we eens heen gaan. Ik wil het mooie weer, maar ik denk dat ik pech heb. Moet ik eerlijk zeggen. Het is gewoon geen mooi weer in deze streek. Ja, het regent niet. Dat vind ik het allerbelangrijkste. Ja. Dat de zon niet schijnt, Ja. vind ik niet erg. En, ja inderdaad, en het regent niet en de zon schijnt dan weer niet. Maar het is wel beter als gisteren. Gisteren het de hele dag geregend. Dus we kwamen aan en hop, daar ging het. Ja. Maar nu is het droog, dus dat is alvast een voordeel. Maar er hangt genoeg wolk hoor. Ja. We gaan even verder eten. En dan zullen jullie straks zien waar we naartoe gaan. Ja, ik ook. Ik heb ook geen idee. En we staan te wachten bij het station. Eventjes om alles te servicen. Het was weer water nodig. Afval moet weer geloosd worden. Wc moet weer gedaan worden. Dat doen we elke keer zoals we het kunnen doen. Nou, het kan, dan doen we het. Ja. En voel jij het ook? De zon doet een beetje iets, hè? Ja. Ja. Ga niet tegen. We gaan naar de Eifel, hè? Ja. Dus het is altijd ander weer. Een beetje spannend altijd. Nou, ik zie dat die mensen klaar zijn, dus wij mogen zo aansluiten. Gaan we doen. Ja. Nou ja, verzorging is gedaan. We zijn er klaar mee. Genoeg water weer erin en wij gaan nu naar Eifel. Vanaf hier rijden we naar de Eifel. Hier is Heim, toch? Ja, naar die Draaimoelen waterval ergens in de Eifel. Ik heb de navigatie ingesteld, we gaan het gewoon zien. Het weer valt me niet tegen vandaag, dus... Echt warm hoor. ja, fantastisch. Ja. Nou, hop in die auto en naar de Eifel toe. Wegwezen. Hoppatee. Daar staan we dan op de parkeerplaats. Ja, Wat zullen we doen? Een uur of 2 uur of 3 uur? Dat doet 2 uur is meer. 2 uurtjes is genoeg. Ik heb geen idee, want het is 1,5 kilometer lopen. Die kant op, ergens heen. Begrijp ik. En geen idee, maar een uur heen en terug is een beetje haasten. 3 uur is wel een halve dag, dat is een beetje overdreven. 2 uur? Dan moet Ja, je joh. even 2 euro pakken. Ja, 2 euro voor... Oké. 2 uur voor 2 uur. Dan doe jij dat dan even regelen? Dat ga ik doen. Dan doe ik even lekker mijn beentjes trekken. Hoppakee, daar gaan we. De camper staat geparkeerd op een parkeerplaats hier waar betaald parkeren is. Alleen de automaat accepteert geen munten En geen kaart. en geen Nederlandse kaart. Dus ja, dat wordt vervelend. En dan sta je op de parkeerplaats 1, 2, 3, 4. 4 auto's, waarvan 3 Nederlanders. En die klagen allemaal van ja, dat doet het niet, dan maar illegaal parkeren. Ja, dus ik denk dat beide Duitsers het ook niet doen. Hij doet gewoon helemaal niks. Hij deed niks. Andere Dus, kaarten geprobeerd, doet hij ook niet. Dus ja, jammer ja, dan. jammer dan. Dan hopen we maar dat het echt de moeite waard is. Als we een bekeuring krijgen. Dus, en als we geen bekeuring krijgen, dan hoop ik nog echt dat het de moeite waard is. Positief, Dennis, hè? Ja, het valt wel mee, joh. Komt maar goed. Kom even een stukje lopen. Stappen we net de camper uit. Want ik zeg, doe wel mijn jas aan. Want ik heb veel te koud, want die zon weg is. En nou schijnt die zon, jongen. En dan is het toch weer zo warm. Nou, en dan heb ik jongen. weer spijt dat ik mijn jas aan heb getrokken. Maar ja. Is dat nou een kleinigheidje of niet? Dat is een klein geitje. Ja. Dat geeft toch niks? Nee. Doe je jas er gewoon uit. Ja, dat wel. Ik heb hem ook aan. Maar toch, als de zon weg is, is het koud, toch? Ja. Ja. Die zon doet zijn werk. Ja, Denk je dat we de verkeerde route hebben? denk ik wel. Hier komen Het is hier wel erg midderig. erg mudderig. Ja, het is echt... ugh. Maar ja, hé, daar gaan je schoentjes, Nancy. Nee, je moet gewoon voorzichtig Nee, maar lopen. daar kun je je schoenen wel tegen. Het zijn Oostenrijkse schoenen, dus die zijn wel wat gewend.
In de midden. In de mudder. En we zijn er bij de waterval. Een waterval van kalk en mos. Er komen allemaal 3 bij elkaar, heb ik net gelezen. En dan, wordt dit ontstaan. Echt super om te zien. En wat mooi is, de zon schijnt. Dus het licht valt er goed mooi op, dus dat is heel fijn. Daarbij wil ik nog even vertellen, ik had toen we vandaag wegreden van onze camperplaats, had ik een steentje gevonden, cool te reizen. Oh, ik liet hem bijna vallen. Van Peps on Tour. Die ga ik hier neerleggen, dus is hij toch weer een eindje gaan zwerven, de steen. En daar zit Nancy lekker in het zonnetje. Toch maar je jas uitgedaan. Het zijn 3 beetjes die bijeenkomen en die dit dan veroorzaken. Echt heel bijzonder, hè? Ja. Het bestaat uit mos en kalk. Dat is het. En hij gaat elk jaar wordt hij 10 centimeter dikker. Want de kalk zet iedere keer af, hebben we begrepen, aan de rotswand. En daardoor wordt iedere keer een stukje dikker. Heel apart. Ja, het is best hard eigenlijk nog, hè? Echt de moeite waard om even naartoe te lopen. Het is vanaf de parkeerplek, ja, het zou zijn 10 minuutjes lopen. Het was een beetje modderig en drekkig nou op dit moment, maar ja, het had ook heel veel geregend. Maar toch serieus de moeite waard om naartoe te gaan. En nu gaan we kijken of we een andere route kunnen vinden om terug naar de auto te kunnen. We zijn op plaats van bestemming. Och jongens, nou weet ik niet meer hoe het heet. Hoe heet het? Het heet Wanderveld Noord-Eifel, zie ik hier. Maar hoe heet het nou? Hoe heet het hier nou? Woonmobielhaven. Oh, Woonmobielhaven Nettersheim. Zo heet het hier. Och, wat erg. Ja. Maar goed, Dennis gaat nou lekker. Ga lekker. Altijd lekker is het bij mij. Gaat lekker eventjes betalen. Ja, met kaart of met munt. Ja, Maar de Nederlandse kaart schijnt niet te werken. Dus dan moet je het met muntjes doen. En het is 11,50. Het moet gepast, want hij krijgt niet terug. Ah, het lukt wel. Dat hebben wij toevallig. Ja. We hebben goed verzameld. Haha. 11,50. Tadaa. Dankjewel. Ach, het is 4 uur. Genoeg geweest. Leuk. Daar een stadje in. Ergens eten. Oh. Ja, we gaan ergens eten. Want ik ga niet koken vandaag. Tenminste, dat is de bedoeling. Oké. Dat is de We bedoeling. gaan het zien. We mogen tot morgen 4 uur hier staan. Oh, tijd zat. Wow, tijd genoeg. We zijn weer aan het lopen hoor. Jullie Ja. zien het. We zijn weer even de camper uit. Het is nog steeds mooi weer. En Nancy zei, kom we gaan een restaurantje zoeken. En dat is ook lang geleden. Ja. Dus we gaan kijken of er überhaupt een restaurant is. Schijnt een hotel te zijn.
hier in het stadje. We nemen het ervan. En als er plek is, dan gaan we zitten. Mag de hond erbij, weten we niet, zien we dan vanzelf wel. En anders lopen we door naar de Reewee en dan kopen we daar een schnitzel. Of iets anders. Dat zien we dan wel. Ja, inderdaad. Maar in ieder geval, het is hier meteen, het is een doodlopende weg. Je mag er met de auto niet in, dus het is super rustig. Ja. Langs de sporen hier achter me, zie je hè? Maar dat is niet in gebruik. Nog niet. Want het is hier in 2021 is hier die grote overstroming geweest natuurlijk. En daar zijn ze nu nog steeds, ik weet het hier achter me, Ja. volop het opknappen. En sinds die tijd rijden hier dus gewoon nog steeds geen treinen. Het is serieus kapot gegaan hier. Maar gelukkig, het komt allemaal weer, krabbelt weer op. Dat vind ik wel fijn. Ja, dat wel. Dus ik hoop dat het restaurant open is. Dan gaan we ook even de lokale economie even stimuleren hier. Met een schnitzel. En dan sta je dan op een spoorbrug. En een station waar nooit een trein komt. Maar ik denk dat het wel binnenkort komt. Want Ja, het is allemaal helemaal nieuw nou. Het moet een keer gaan gebeuren, hè? Maar toch? En daar staan ook fietsen. Dus Leenfietsen zo, of huurfietsen, ja. Ik denk wel dat het binnenkort gebeurt. Dus zijn we terug aan het lopen. We zitten zo vol. Het was zoveel. Het was maar een schnitzel, zeggen ze dan. Ja. Het was een goede schnitzel. En een biertje deed het ook goed, moet ik eerlijk Ik zeggen. lustte ook echt geen ijsje meer. Ze begon, straks ijs en daarna nog koffie. Ja. Dus het is helemaal niks geworden. Nee. Geen ijs en geen koffie. Nee, dit was genoeg dit zo. Het is goed, hè? Ja, dit Ja. is echt meer dan genoeg. En nou, de zon schijnt nog steeds. We zijn weer bijna terug bij de camper, want het is werkelijk maar een kwartiertje lopen. We hebben trouwens gegeten bij het hotel, hè? Ja, bij het hotel. Lekker Niks. rustig. Heel We rustig. waren als enige. Ja, we waren iets te vroeg, maar gooi toch de keuken open. Hond mag binnen. Hond mag ook gewoon mee binnen. Geen probleem. Ja. En het weer is nou zo lekker dat we denk ik nog even bij toch gaan zitten, of niet? We gaan nog even lekker genieten, ja. Even lekker buiten in de zon zitten. En ja. Nancy overwoog net van, misschien blijven we hier wel een dagje langer, want je kunt ook geweldig fietsen. Ik denk dat we dat maar eens moeten doen. Eens zelfs kijken wat het weer wordt morgen. En beloven ze droog weer, dan blijven we gewoon lekker nog een nachtje langer. Dan blijven we gewoon hier. Want het is echt prachtig hier. Er is van alles te doen hier. Hey, en dat is maar een uurtje vanaf Maastricht, hè? Ja. Ik schrok ervan net. Denk van, waar zitten we eigenlijk? Ja. Net als Heim. Ja. Of all places. Inderdaad. Even de camper? Ja, we gaan naar de camper toe. Goedemorgen weer. We staan weer af te wassen. Want we gaan bijna. Ja. We hebben gisteren verteld, we gaan waarschijnlijk een dagje langer blijven hier nog lekker fietsen. Want het is hier echt heel mooi. En Ja. het loont ook echt. Maar het weer is omgeslagen. Het is flink gaan regenen. Tenminste, nu is het even lekker te doen, moet ik eerlijk zeggen. Maar ik kreeg net ook een waarschuwing op mijn telefoon. Extreme regenval en er wordt gewaarschuwd om hier gewoon maken dat je wegkomt. Stond er. Ja, dat stond er, ja. Dus, ja, wie ben ik om zo'n waarschuwing te negeren en zeggen, nou ik blijf toch mijn eigen wijs en ik ga hier blijven. Waarschuwing geven niet voor niks hier. We zitten toch in een overstromingsgebied. 2021 was er geschoten bewijzen van. Moet ik zeggen, de camperplek is ook leeg aan het worden. Ja. Mensen die rijden toch wel weg hier. Dus ze verwachten denk ik iets. Ja, ze gaan allemaal eigenlijk weg. Ja, ze gaan allemaal weg. Ze gaan allemaal inpakken en doen. En het is, dus het zal niet voor niks zijn. Dus wij gaan hier de film beëindigen. En we gaan wel ergens anders heen. Maar dat is hier in de volgende video natuurlijk. Ja. We gaan de zon opzoeken. En nee, niet naar Spanje, want dat, dat gaan we niet doen. Tenminste, de zon opzoeken. We hopen dat de zon daar weer We hopen dat we kunnen vinden, ja, dat komt wel goed. Dus vond je ons weer leuk? Vond je ons wel leuk? Ja, Vond je de video leuk? En de video natuurlijk, maar vond je ons ook leuk? Een duimpje. Duimpje. Ja. Ja. En ben je niet geabonneerd, abonneer je. Ja. De groetjes weer. Doei doei. Doei.